Fine. Bingo, hè? Ja. De eerste, het is de tweede of het vierde al van de provincie. Ja. Ik ben Hans Kost en daar is het iPhone. Ja. Kom, ja, maar door heel voorzichtig. Heel voorzichtig, kom maar. En ai, wat moet er? Zinken. Wie staat hij moet zinken? En wat gaat er dan? Ik hoop dat ik iets zinken. De hoofd? Zo is je. Ja. Ja, mooi. En dan weer erin. En dan krijg je van mij deze prijs. Dit is het zilveren polske. Eerste Liepij van 2011 voor de jeugd van Friesland. Dat is van iemand die 12 jaar of jonger is. En Ja. en door best. Zie je? Oh, dan kerst hem nog twakker weer. Ja. Nou, alsjeblieft. Ja, bedankt. Voor jij het zilveren polske. Nou, ik vind hem eigenlijk heel mooi en ik ben er blij mee. Ik dacht, ik zie hier eens ergens oors en dat heb ik die. Dus toen, na 50 meter vond ik hem al. Ik dacht hier hem te lezen. En wat dacht je toen? Yes, eindelijk heb ik hem gevonden. Ja. Wist je al dat het de eerste wist onder het ritje? Ja, dat wist ik al. Mijn klasgenoten die vinden het ik heel leuk. Ik ben nog even op squallen Oh, geweest. we zijn al even op school geweest. Ja, Maar van les komt net een soort joh, toch? nee. Ik heb hem wel helemaal zelf gevonden. Nou, dat is te mooi, toch? Ja. Wat vind je er al die jongen dacht je? Nou, ik vind het wel leuk. Jawel, Jawel. dan stak hem hier maar weer. Ja.